Goedenavond, zaterdag 9 september. Welkom bij Omroep Zeeland. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het is regelmatig vies in de straten van Vlissingen. Dat komt omdat mensen hun vuilniszak niet in de container gooien. Het probleem is erger geworden sinds de containers voor restafval alleen nog met een elektronische sleutel geopend kunnen worden. Raadsleden van 50PLUS en SGP trekken aan de bel. Dat het gewoon af en toe een troep is. Het zal niet altijd zo zijn, maar in sommige wijken heb je dat wat meer dan in andere wijken. En daar krijg je dan vragen en klachten over. En dat is eigenlijk wat we van tevoren hadden kunnen weten dat dit stond te gebeuren. Ik zou het liefst zien dat wij onze inwoners niet laten scheiden aan de voorkant. Maar dat gewoon het afval aanbieden en door de afvalverwerker laten scheiden. Maar die kan het veel beter dan wij. Wethouder Koen Bertijn voelt daar niets voor. Maar het belangrijkste is dat we gewoon deze stap hebben, of dit pad hebben ingezet. Raad en college, raad heeft daarmee ingestemd. Het is vervelend, ik begrijp het is ook slecht voor het zicht. Het geeft afval, extra werk voor onze mensen bij stadsbeheer. Die daarvoor trouwens de complimenten verdienen. Maar er is nu geen reden om daar voor nascheiding te gaan kiezen. Dus een heel andere weg in te slaan. De gemeente heeft trouwens ook nog een contract met een afvalinzamelaar tot 2028 en kan daar niet zomaar vanaf. Meer dan 100 zwemmers deden vanmiddag in de binnenhaven van Middelburg mee aan Swim to Fight Cancer. Een zwemtocht om geld op te halen voor onderzoek naar kanker. Iedereen die maakt in zijn omgeving, komt die ziekte tegen. En dat stimuleert om geld in te zamelen. Hopelijk om ooit de ziekte helemaal de wereld uit te helpen. Ik ben verpleegkundige, dus ook in het werkveld heb ik er heel veel mee te maken gehad. En ik denk, we kunnen niet genoeg geld bij elkaar krijgen om te zorgen dat we die vervelende, echt wel hele ingrijpende ziekte toch onder controle gaan krijgen. Dat was ook precies de motivatie van de organisatie om de zwemtocht naar Zeeland te halen. Het feit dat mijn broertje schildklierkanker kreeg. Toen heb ik gezegd, wat kan ik ervoor doen om in ieder geval mijn steentje bij te dragen om hopelijk in de toekomst dit gewoon minder vaak te hoeven mee te maken en daar meer aandacht voor te vragen. Het was de tweede keer dat de zwemtocht in Middelburg plaatsvond. Dit jaar werd er meer dan €77.000 opgehaald. Na 6 jaar restaureren ging vandaag Hoogaars Atalante eindelijk het water op bij de scheepswerf in Arnhemuiden. Renschot kocht het schip bijna 10 jaar geleden samen met zijn zoon Daniel. Er werden slechte plekken ontdekt, waarna werd besloten om de 85-jarige oude Atalanta volledig te restaureren. Ik voel me enorm vereerd en voldaan dat ik dit heb mogen bewerkstelligen met iedereen die eraan meegeholpen heeft. De uren die vader en zoon in de historische Hoogaars hebben gestoken zijn niet meer te tellen. Soms waren ze weken achter elkaar op de werf te vinden. Daniel vindt het uniek dat hij dit project samen met zijn vader mocht doen. Maar toch, er waren ook lastige momenten. Je moet met elkaar nog 's avonds leuk om de tafel kunnen zitten. En ja, daar heb je wel eens uitdagingen in om dat voor elkaar te krijgen. En dat is niet altijd makkelijk geweest. De buitenkant is dan grotendeels af. Het moet nog een jaar keihard worden gewerkt aan de binnenkant. In ieder geval willen wij er nu voor zorgen dat we in 2024 de zomer volledig kunnen benutten om te gaan genieten waar we het eigenlijk ooit voor gekocht hebben. Dus het water dan op? Het water dan op, ja zeker. De Rode Loper ging gisteravond uit in Vlissingen, want daar begon de 25e editie van Film by the Sea. Demissionair staatssecretaris van Cultuur en Media Gunay Oesloe kwam er speciaal voor naar Zeeland om het festival te openen. Grote afwezige was hoofdgast Natasja Kinski, die de Career Achievement Award zou krijgen. De actrice, die onder meer in de cultfilm The Hotel New Hampshire speelde, had vertraging met haar vlucht uit Berlijn. Ze krijgt haar prijs op een ander moment uitgereikt. Film by the Sea duurt nog 9 dagen, waarin filmliefhebbers kunnen genieten van vele films met dit jaar opvallend veel werk van Nederlandse bodem. Hoek speelt op het eigen kunstgras tegen Groene Ster uit Heerlen in Limburg in de 3e divisie. En de laatste 2 wedstrijden werden verloren, maar vandaag speelt Hoek erg goed. Dit is Constantia met een goede kans op de lat. De rebound voor Schalkwijk en die gaat er niet in. En Hoek creëert voor rust heel veel kansen, maar maakt er niet 1. En dus is de ruststand 0-0. Dit is de tweede helft met Constantia. Die bereikt Steve Schalkwijk en dan is het eindelijk wel raak. 1-0 voor Hoek, zeer terecht.
En dan denk je dat Hoek doorgaat, maar daarna volgt een mindere fase. En dan kunnen de bezoekers zelfs op gelijke hoogte komen. Invaller Levi Golstein met de 1-1. Maar daarna pakt Hoek het weer op. Dit is uitblinker Silvio Hagen, de 16 in. En de keeper redt dan nog, maar de rebound is zoals eigenlijk altijd voor Schalkwijk 2-1. En dit is opnieuw Hagen. En bekroont hij zijn goede optreden dan ook nog met een doelpunt? Jazeker, 3-1 in de 82e minuut en dan is de wedstrijd beslist. En Groene Ster laat zich nog verder wegcounteren in de slotfase. Invaller Glenn Diju doet ook nog een duit in het zakje. 4-1, Hoek speelt heel sterk en wint dus dik. Afgelopen nacht was het rustig en vochtig, zodat er nevel en mist kon ontstaan. En zoals op deze foto is te zien was het water daarbij spiegelglad door de afwezigheid van wind en leverde de mist en nevel een mooie zonsopkomst op het Veerse Meer. En ook andere plaatsen hadden een mist en nevel in combinatie met de zonneschijn en dat leverde soms fraaie beelden op. Door de afwezigheid van bewolking en een zwakke zuidoostenwind beloofde het een warme zaterdag te worden met flinke zonnige perioden en maxima tussen 27 en 30 graden. Maar tijdens het opnemen van dit weerbericht was nog niet duidelijk of die 30 graden ook in Wilhelminadorp gehaald zou worden. Want als dat zo is, hebben we in Zeeland voor het eerst in september een regionale hittegolf die dus zo laat in het jaar nog voorkomt. Het kan dus wel en het kan ook zeker morgen, want op de weerkaart hebben we nog altijd te maken met een hoge drukgebied. Dat trekt wel geleidelijk bij ons vandaan, maar morgen wordt het nog 30 graden met zonnig weer. Daarna zien we geleidelijk regen- en onweersbuien komen met op maandag een maximumtemperatuur rond 28 graden en dinsdag temperaturen tussen 20 en 22 graden. En tot zover het korte nieuws en ook het korte weerbericht. Zometeen het weekoverzicht.